een filosofische boer. En libbet de merkcommissie echt celibaat. Het ontstaan van een film, Mol. En weer brengt Tom Tom weer uit. Mooi muziek van Wijmer van der Werf. Dit is Wergeer Dochtert. Ik ben wat robbig, dus eerst maar eens even jaren wat Cor in het bouillon had. Nou, ik moet toch deze keer toch maar eens even een beetje over de politiek hebben. Tje? Want het zit namelijk zo... Wacht even. Ja. Gooi er even een frikadel in. Ja, Frikadel. het zit namelijk zo. De PVV die wil de band uit de tweede generatie van de allochtonen, die willen ze allochtoon horen liggen. Dus, daar komt er op deel, wij toch voort aan het Keringshuis. Want prins Willem-Alexander vinden wij toch nog wel 80% allochtoon. Nou, en Maxima is nog wel 120% allochtoon. Dus hun band binnen dan 100% allochtoon. En hoe komt het, er maar even opletten. Want als die band trouwen met een autochtone Nederlander, dan blijven die band allochtoon. En als die band weer trouwen met een autochtone Nederlander, blijven ze echt allochtoon. Toen gaan mijn vrouw en ik dat eens even uitrekenen. Maar dan wordt het dan wel 100 jaar dat wij een allochtone koning of koningin horen. Nou, dat kan volgens mij net de bedoeling wezen. Ik maar eerst maar eens even Wilders bellen. Hinne, een filosofische boer in Merkenbloes. Zien kalm. Zo, dat hebben we aan. Ik heb het zweet nog een stek dik op een reg van de spanning. Maar de spaarpot is leeg en het geld is teld. Het voelt mij net aan. Ik ga kloeker west dan dat ik dacht hier. Het hier terug ga ik namelijk voor het mooiste feest hier in ons dorp Wergeer ter Merken. In een paar dagen tijd vergriem ik in taap, toog en tinten samar een royaal weekleen. Alleen om bierdrinkerij. Dat kan mij niet schelen als denkt mem er oors hoor. Nou, ze denkt maar. En dan gaat ze maar mijn koffie en thee bij het waren langs, liek als de widowvrouw hier tiets. Soeper dus. Zweef, draaimoelen, hobbel in de guide, sla jut, ik kom er net in zo'n ta. De jongens van Kloosterman, Johnny Koistra en Hokvaar spulbaas ik maar, ze vertellen je net een cent om mij. Alles gaat op om mijn droege lever. En ik vermijd ze mij dat het jen uit. Maar hoe is het verschijnsel merken nou aan ze ontstingen? Nou, in de mid zien we het moorden om die hiermerk van een plak geervallen te laten, maar de feestdag van de patroonheilige. Het Hollandse woord kermis is een verbastering van kerkmis of kerkemisse. Letter is die combinatie heilige merken in deze omkrieten loslitten. Wat benamen van Wergeer net verkeerd uitpakte. Want hier wij oont 1581 daar, maar liefst 2 beschermheren, Fabianus en Sebastianus. Na 1862 was Sint Martinus het hier alleen nog opknappen. Dat gaat hem het nota alleen aan, maar hij viert zijn feest wel op 11 november, diep in de jest. En dan zocht zijn merkendag er misschien wel saai uit. Maar hij de wien al wakker aan uit het Noord-Eersten. Nou, daar is nog nooit geen wilde bij komen. Het sneeuw jaagt het nog net, maar het begint al aardig te kraken. Glisterig wordt het op het dik. De ventielen van de koperblazers op de muziekwaan jekje al. Jaap Wasselius had in de tenten de hitte luchtknoten op het allervoelst en hij brengt alvast het bier aan een soort. De merkencommissie houdt het maar van pensioen en zet haar echt bier drinken, een tijdverdrijf dat haar net vreemd aankomt. En dan die hartekes van Ben, die het jongens nou maar harren raad reugel bij de dwarenlands gaan om van Sint Maarten te jongen. De meeste lui zijn om eens net thuis. Zij zitten nog in kroeg en tenten. Een enkeling komt bij de deur, nog heel in de soes. Die komt er krijgt wij. Soks kennen jou de banders net aan. En daarom had het een goede zaak geweest, die skiering van Sjerke en Steert. Benamen ik voor Wergeer ter Merken. En ik zit hier maar een heel illuster spul zit ik hier op de Havensbank. Fjouwer mooie pakjes, normaliter, want dit is de merkencommissie van Wergeer. Normaliter zo'n je Tieneman zitten maar fjouwer passen de krijg op. Rindert, wat van wilde herstel om beginnen? Ik heb het pakje van 2010, het golfpakje. Dat was mijn eerste hier, dus meer ga ik niet. Oké, en elke hier
hij heeft een nijpakje, een mooie uitvoering zeg maar, van de merken. Ja, klopt. We proberen elke keer zo snel mogelijk te wezen. En van zover dat ik weet, lukt het elke keer weer. En nog hier krijg ik een vraag van hoe celibaat libert de merkcommissie tijdens de merken, maar hoe is dat? Ja, we proberen ons zo goed mogelijk te gedragen. Alleen we hebben een dikke dame, dus dat wordt soms lastig. Dat snappen we. Wij gaan even verder naar de tafel. Want daar zit mooie Henk en die is voorzitter van de merkencommissie. Mooie Henk. En Jan-Tere Kooistra, en dat is een oud merkencommissielid. Is er al jaren uit. Hoe liggen het maar de merken van dit hier? Nou, het meeste is helemaal rond. We moeten alleen wat de speeltjes nog heen bouwen. De mobiel ben we bezig. En nou, voor de rest is het alleen maar gezellig in het hak. Want je zit in het hak. Daar hebben we juist een filmpje gezien met Tom bij Bouke. Ja. En je hebt een eigen keuken. Ja, keuken, kist de keuken neer weer. Er zit eigenlijk alleen maar een frituurpan en magnetron in. En een koelkast voor het vloeistof. En dat vloeistof dat vloeit altijd tijdens de merken, Jan-Tere. En dat het nooit oors west, denk ik, dat we in die tijd ik zag. Maar binnen er nog verschillen tussen de merken van Joeterdij en destijds? Er ben gelukkig weinig verschil, want toen weet ik altijd al feest en lekker domsoep en wellenmaatje en dat wat ik mooi zou blijven. En nou is een merken is vol mooie tradities. Kerst er een peer nemen? Nou, een van de grootste tradities die wij nog steeds naleven is het vreugdepadje. Dat is goed. Elke keer dat wij dus met de merkcommissie in de functie ergens genieten, dan moeten we een festje jongen. En dat is, nou, ik weet net hoe hard, maar volgens mij ik dat van Jan-Tere Sint-Tier, die dient dat ik al. Jan-Tere, er ben meer gebroken, denk ik, van de merken steeds, maar het is sommige instituten, zoals de Dikke Dame. Maar kan je er nog meer voorbeelden nemen? Nou, de eerste snoei van augustus is een voorbeeld. Daar kun je op rekenen, dan is het merken, dat is al 20 jaar zo, dat is al 80 jaar zo. Daar begint het al mooi, daar kun je op rekenen. En dat het een heel mooi feest is, dat is de basis. Laat dat de grootste traditie blijven. Ja. Nou heb ik de Havensbank voor de laatste tijd. De Havensbank is het dwarsblad van Wergier, komt mannelijks uit. En dan heb ik een column heb ik daar lezen. En wat ongenoegen van wat Wergiers is die zeggen van nou, is de merken nog wel van Joeterdij, is dat nog wel de goede merken? Ja, ik denk het wel. En ik vind net dat je eigenlijk nog te volle met nadenken van tevoren. De merken die rent altijd wel. En nou ja, dingen spontaan gebeuren, dat is denk ik wel het mooiste wat er kan gebeuren. Ja. Dus net te volle van tevoren plannen, maar het feest in en we shut wel. En een van de bands die er altijd is binnen de Wico's, daar is dan maar niet de moa's wel eens mooi te jong volgens mij Jan-Tere, want dat is dan altijd een vestje als signaal dat de merkcommissie naar de volgende activiteit maakt. Die Wico's, is dat net een beetje ouderwets? Die Wico's, dat is prachtig. Die hebben maandag maas, dat moeten we er ook altijd in horen. Ze hebben een heerlijk repertoire. Daar kunnen we lekker machinaal inhangen. Die man die brengen de sfeer erin. Pierre Lien wie er nou als een vrouwmeisje die vragen doen aan Kobus in de pauze van... kun je hem net eens wat van Toto spelen? En toen zei Kobus van... nee, we kennen het wel, maar Toto speelt ik nooit wat van u. Nou, zeg maar wat ik hoor. Nou, het is natuurlijk wichtig om te weten wanneer de merken is. Fjouwert hadden we 8 augustus. En je bent er helemaal klaar voor op dat tijd meestal dan. Spultjes, alle orenonballingen en de lever is in ieder geval dan wel zo trained om de hele merken terugkomen. Mooi Henk, bedankt. Jan-Tere, bedankt. Wij gaan vanzelfs verder, want we binnen Tiger benijd waar de Tom uithingert. De film, oer de merken. Hier binnen de opnames. En we zullen eens even zien hoe het met de meesten is die dat grutmaatje matten. De figuranten. We beginnen hier langs om achterom. Ze hebben Joet vregen om een protte figuranten. Er moesten Joet wel 40 wezen, want er is een feest en daar zit zij in. Alleen nog, wij binnen de figuranten. Hier is het hint, wij jaren al wat roezemoes. Weet natuurlijk nog net wat dit een opname is. Wij krijgen hier waarschijnlijk ben je ook figurant in de film. Ja, en runner. Kun je eens vertellen waar wij nou langs maken om even een impressie te werpen in deze tinten? Dan ben we nog blij dat we de runner troffen hebben. Ja, je bent alle je meesken. Je vindt van alles plak.
Maar ik jou alleen wat vrij. Ja, zeker. Ik zie dat jouw figurant wie in het spel. Maar dan nog wel als figurant. Wat bier drinken, hè? Ik wicht het pad van het figurant. Net de verkeerde figurant er al zo. Nee, ik ben een tegen gebleven, maar ja. Heeft ik nog meer ambities als alleen nog maar figureren van in een film? Nee, maar net verder in. Ik ben net een acteur. Dit keer nog krijg, dit vind ik heel leuk. Een glaasje bier drinken, wat omrennen. Ja, dit is best genoeg. Dat was het echt net. Waarom net? Nou, ik kan net zeggen van televisie. Je bent een actrice en de hoort net van televisie. Ben ik maar figurant. Ja, we hebben een hele literatie. Heb je met tekst? Het was zin. Wat ben je dan? Figurant, edelfigurant, acteur? Iets meer dan figurant, denk ik. Wij gaan maar even verder, de boerdel. Ze plukken me van de fiets, had ik nog het sportveld waar ik aan. Ze plukken die van de fiets hoor. Maar wie is er net op dat er een hele grote figuranten binnen, dat er genoeg binnen? Nee, die zijn man te min. Wij kunnen nog even net opnemen, want ze binnen aan het opnemen. Zitten daar in het café ik nog figuranten? Zullen we daar eens in Michel? Jij krijgt dat de figuranten te volle lawaai maken. Dat kan natuurlijk net. Ze gaan nou naar boeten en wij zien of ze daar wat te pak krijgen. Hier zullen wij alle figuranten sturen. Maar ze wienen te lood, ze mochten niks meer zeggen, dus ze binnen boeten richten. Maar ze staan nou in de gang. Jongens, zeg het wel, wij komen erom en de figuranten rennen wij voort. Ja, en hier zullen wij de figuranten, ze zitten nou boeten door. Wat doet dat precies als figurant? Ik hel bier op en ik breng bier voort. Joert steen ik bij de hoofdrolspeelster, ben ik haar vriendin, zeg maar. De hoofdrol speelt. Ja. De hoofdrolspeelster. Je zegt het wel. De figuranten waren weer aan het werk. Ze moeten alle weer naar binnen daar, want er binnen bijna opnames. En deze figuranten, al je enthousiast, hebben er echt verkozen en willen niks meer over in hun hele leven. We zitten hier aan tafel met Jan Tiesma en Regine Veenstra. Welkom. Jan Tiesma is de initiator, onder meer de initiator van de film Merkenblues. Regina Haatrol-speelster. En voor mij denk ik een heel nieuw facet in je leven. Maar even te beginnen met Jan Tiesma. Hoe krijg je een holle om een professionele speelfilm te maken? Nou, ik denk ik toch eens wat van mijn dorp. Maar ik maak me geen illusies dat net iedereen er zo denkt. Ja, dus zoals ik vrij kennen, waarom net een film? Het zien het waren wie het onmogelijk om mijn dorp een film te maken eigenlijk. Nou, het is werk dat volle dichterbij kwam. Wij zijn wel een van de eersten, denk ik, die dat op zo'n grote schaal doen. Maar ik vind het een heel leuk experiment om te zien als dat mijn dorp varkel krijgen is. En dat is dat nou dat denk ik tegenslagen, maar daarover straks nog even meer. Regina, du bist vrij als haatrolspeelster. Christen kriebel zijn net een beetje van. Nee, ik zou voor het ja. Nou, en dat is vrij spontaan zelfs. Ja. Zocht er een uitdaging in? Ja, zeker. Ja. Ja. En hoe is die verroemd, zeg maar? Want we zijn haast aan het einde van de opnames, denk ik, Jan. Snijn is er nog een opname daar. Dan heeft het hele proces roem. Hoe is dat op die oerkaam? Ja, ik vond het super. Heel erg wennen in het begin. Ja. De eerste opname, nou toen ging ik echt een senioren en ik echt iets al heel meer bij. Maar in de loop van de tijd, ik denk, nou, heerlijk. Dit rent. Ja. Want de best van origine bist wat meer op het toneel bist dwaande west. Jan, hoe oors is het als je toneelspeler bent als dat je in een film acteren? Nou, ik zou haast zeggen dat is meer een vraag voor Regina, maar ja, het is heel oors toneel dat moet vanzelf in één keer goed gaan. En dit neemt in al je stukjes en beetjes op. En dat maakt het van de ene kant makkelijker. Je hoeft nooit meer dan een stuk of jouw zin uit de holle te kennen. Okay. Maar het creëert ook wel hele nieuwe moeilijkheden. Dus het is heel moeilijk te vergelijken. Ja. Nou, zoals dat weer een vraag van Regina West. Hoe heeft u dat ervaren dan? Het verschil tussen toneel en film? Nou, dat is een heel groot verschil. Op toneel dan kind wel wat laaien, dan moet alles grutter. Ja. En voor de film, dan moet alles heel lieds, dicht bij diezelf. Juist. Ja, dat is een heel verschil. Ja, dat klopt. Jan, nou is zo'n film, dat kost het natuurlijk wel het nodige. En dan kan ik me voorstellen dat je ik wel in het proces vooruit denkt en denken van ja, we moeten dat ik gewoon een man brengen. Waar valt deze film te beschijnen? Wanneer is hij te beschijnen? Laten we daar eens maar beginnen. En waar dan? De film is, denk ik, te beschijnen op het Noordelijk Filmfestival. Maar in het vaste plak hier in Wergens zelf. Ik ben echt van plan om hier een behoorlijk feestje te maken. Maar ik al hier omballingen eromheen. En dan hoop je echt dat er een hele soort mensen op aankomen. En daarna waarschijnlijk het dorpshuis circuit. En ik denk dat de omroep hem ook uitsturen heeft, maar dat weten ze nog niet. Dus, Ik heb hier de basis natuurlijk van Lisse omroep. Want wat in Wergen maken we, dat heeft vaak wel wat een goed professioneel tintje.
Dus dat zal, deze film zal dat ik zou wezen. Ik dank je hem voor deze bijdrage aan Doch het van die Dwarp. En een protte succes met het mixen van het geheel. En ik twijfel er net om dat het een prachtige film wordt. Merke Blues. Maar wij gaan vanzelfs wel even verder met de episode van Juster. Want ja, we komen wel wat verder, Matthijs. We hebben het gewoon over GPS-systeem. We binnen in Duitsland West. Maar hoe zit het nou met die innovatie van de molensport? Nou, ik wil eerst even wat oors vertellen, want ik hier vanmorgen weer het long en ik heb het niet vanzelf. Ja. Jongen, en ik hier me nog een nieuwe bijvangst. Ja, het wordt er net leeuw, maar ik hier een mut in de klem. Bliksem. Een echte mut. Ja. En wat ik toen dien, hè, ik heb voor de klem weer van mijn vingers hellen. Want dat wordt verrekte zeer, is het niet? Ja, absoluut. Dus. Maar verder, ik bedoel, de innovatie van het systeem waar ik show je nog even nog, wat we hier net hier, maar er zit ik nog een wat oorsysteem aan een zwaarjacht. Ja, zeker. Dat wie eigenlijk ik in een jerdere fase al van dat de hele GPS-gebeuren erbij weer. Ja, zeker. Want ik hier eerst bedacht van het klempje dat springt. Ja. Op een gegeven moment dat het moltje erin zit. Ja. En dan gaat het zwaarlampje aan. Weet je, dat is mooi. Maar ja, als je een 40 klem bij een boer 2 hectare staan, hè, dan komen de KLM en alles, dat komt naar beneden je vanzelf. No? Ja. Ja, ik ga bij Jan Teren, wie ik al in een heel lege hoek kom. Ik denk, nou, dat maakt net, no? Nee. Dus toen dacht ik dat maar even oors. Juist. En ja, nu heb ik een stuk of al het GPS-gebeuren uitvonden. En dan kreeg ik gewoon op afstand een merk bieden wanneer dat een klem sprongen is. Oké. Ja. Oké. En hoe je zo in het werk? Ik bedoel, er zit een klem in het veld. En doorvolgens dat via dat GPS. Ja, nou, door zoals wel even, ik zet even een klem in het veld. Ja, dat klikt mij. Nou, dat klem zetten is maar even. Hè? Oh. En, maar ja, het is wel elektriciteit. En ja, daar mag ik even wat stroom voor hebben zelf. Ja. Dus het klem zetten op zich valt wel daar. Okay. Alleen het verlengsnoer. Hè? Dan krijg ik weer een playerjet. Als je het in de vinden hebt, dan is het dichterbij. En ja, sommige boeren heb ik op afstand. Ja. Ben ik boeren die het bijvoorbeeld in de Lietse Maar. En dan moet ik even hoe die kabels lezen. En, Maar dan wordt de professie steeds, maar wordt ik een stukje duurder, denk ik. Ja, ik zit er altijd rond te denken, of per mol, of per meter, of per uren. Maar Hendrik, die frikandel is klaar, hè? We zijn weer een stukje verder, dus daarvoor hartstikke bedankt, Matthijs. Dus jullie mooi weer wat. Ik heb het idee dat er nog wat oor zitten te komen. Misschien wel, lekker eten. En ik heb haast zin om in frikandel. Maar we moeten zelfs eerst even naar morgen. Want wat hebben we morgen? Gaat er iepen of gaat er dicht? Het debat. Hoe leefbaar is een dwarp? Hoe gaat het met dwars? Is de mol nog steeds de mol? En Tom, waar brengt u heen? Dat alles zien werk je dochtert. En dan geven we nou mooie muziek. Nieuwe muziek van Wijmer van der Werf. En die speel je Remember Me. When I'm going to remember me, like a guy you like to see. Would you remember my name? When I'm gone, would you shed a tear? Would you miss me when I'm not near? Would you give me fame? When I'm gone, would you remember me? Would you sing a song for me? As beautiful as you can be. When I'm gone, I want a place in your heart where I can make a brand new start. But do you have room for me? Remember me if you know about me. And I remember you that you're alright. Remember me when love all around it. I won't give up the fight. When I'm gone, would you tell your friends? Or would you tell me that I'm your man? Or would you tell them about your pain? When I'm gone, would you tell the glory all you knew about my story?
would you tell your love's in vain? Remember me if you know about me. And I remember you that you're alright. Remember me with love all around me. I won't give up the fight. Remember me if you know about me. And I remember you that you're alright. Remember me with love all around me. I won't give up the fight. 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 Remember me